We zitten er al een beetje op te wachten. We wonen wel eens even wat spannend zien. En het wordt in die een op- en delbaan, zouden we dat in Geef Friesk zeggen. En dat is een baan waar een mooi stukje avontuur in zit elke, hè? Ja, dat is hartstikke interessant. Het is één keer toe bezocht en toen misleerd het wat. Toen door de commissie van Staren met on. Maar toen winnen ze zelf weer voort en 4 uur zicht. Dat slaggen doen het helemaal. Maar het is een hele interessante baan. En waarom is het een interessante baan? Omdat ze alleen maar op en del gingen, zoals ze heten. Er zit net een heel wiens rak in, wat meestal saaie rakken binnen, waar geen inhaalmogelijkheden binnen. Maar hier kerst voor de wien ik nog wat aankruisen. Dus al tinkst, dat is last voor de vloot. Zulke grote gaten, zoals ze jaren vinger op een snitse maar, dat zal mijn sambaan net zo snel lukken. Dat is. Dus en ik vind ik een hele risicovol besluit, een moedig besluit van de commissie. Want wat is nou zo moeilijk waarom die baan van de commissie? Als de wien draait, dan moeten er 4 boeien in één keer verlijn worden. Want die corresponderen allemaal met elkaar op die wien. Als het een trijhoek is, kerst de eerste bopperste boei, dan die orenboei wel even verlezen. Maar nou, want er zit altijd wel in het kruisrak of voor de wiense rak. Dus, en er is besluiten, of er is verzijn dat die wien, nee, hij is nou nog eerst nooit, maar de eerste tegen een cel. Dus het is ook net zo dat er stabiel waarunion is. Dus daarom is het een gewaagd stukje van de commissie Eerlehuizen. Maar petje op. Ja, hallo Hulde. Ja, we zeggen ze krijgen nog druk op het stadkort het waande mij het verslepen van de bal, van de finish of de startlijn. En de vraag is natuurlijk waar kan dat nou zo goed? Hè? Is dat Bigeliks Jereveen die het altijd wel een aardige start heeft? Ik zeg, ziet ze brouwen hier nou voorbij komen en dan zusten toch zo van wie net zo heel hut gaan. Dus ik hoop dat dat inderdaad wat meer spektakel opsmiet. Laten we toch eens even zien man naar de koershavers, want die start dat hebben we nog al een paar keer zien. Dat is heel belangrijk. De Grauw en de Lemmer die ben dus heel goed, maar zien twaan. Maar wat is er nou nog nodig, Joert, om het weer wat spannender te maken en om een leuk klassement te krijgen? Nou, het wichtigste zou wezen dat Grauw en de Lemmer Joert eens een keer wat meer les krijgen van de orenscootjes en wat meer in de middeneind bedarjen. Zodat er orenscoeten naar voren kennen. Want ja, we hebben nou nog maar 2 scootjes onder de 10 punten. Dan hebben we nog 3 scootjes die het nog krijgt onder de 18 punten zitten. En de rest zit al 4 boppen de 20. Dus als de spanning er nog wat inblijven zal, dan moet de concurrentie hier wel thuis slaan. Ja, we hebben zien hoe stabiel de beide vissers binnen deze reeks. Dus, mooi winstgifting en mooi zijn baan, dan is er nog van alles mogelijk. Ja. Nou, dat is mooi, zo'n baan. En het zou mooi zijn als er dus wat spanning waarom komt. Dan eventjes naar Eerlehuizen, want het is natuurlijk zuterig, hè, maar dit waar dat wie van de morgen de hele dag heel gries. Nou is dit net de meest bezochte wedstrijd. Maar toch is Eerlehuizen wel een commissie die er alles aan doet. En het is en dat vond ik wel opmerkelijk, het is echt net een wedstrijd die van een commissie is van een scootje, hè, van bijvoorbeeld een dwarp. Hoe zit dat jongens? Weet je hem dat, waarom dat ze is? Nou ja, het is volgens mij wel een van de oudste plakken waar de zielerij altijd west is. Maar het scootje, wat je misschien in het verleden wel wie, dat wist ook Elke, dat had ze al een heel schoft niet meer. Dus ik ben op dit stadium in ieder geval de enige commissie zonder eigen scootje. Ja, er is voor de IFK zielt er nog in voor Eerlehuizen. Maar nee, ze hebben zo ik een scootje waar ze kennen die dit dorp nog adapteert. Want volgens mij had Akkerem net een eigen wedstrijd wetter. Het zielt bijvoorbeeld op de Twarredij Lemmer is een wedstrijd. Het Veen dat zielt op de Snitse Maar bij Terhenne. Dus ja, het zou wel aardig wezen dat een oordwarp steeds maar Eerlehuizen krijgt als de vriendschapsband mooi. Wel, wat hebben we met Tokio of wat ik maar plakken dat een oorscootje een vriendschapsband omgeeft zo met Eerlehuizen. Ja, want Huizum heeft dus echt net een plak, heb ik begrepen. De Jouwer echt net. Zou dat er nog wat wezen? Ja, dat is toch al zo. Want ja, er zijn 14 scootjes, er zijn maar 11 wedstrijden. Dus er zijn sowieso al plak en oer. En Lemmer had al 2 wedstrijden. Ja, ik zou zeggen, ze smitten het eens even in een groep. Want ik vind wel dat Eerlehuizen een plak is wat een scootje verdient. Nou, het zou ik wel wat financiële stiepen aan kennen. Want het is al eens een keer nog net zo lang geweest dat de kas leeg wie van Eerlehuizen. En dat wie het mooie gebaar van de skippers destijds. Want ze krijgen er altijd een envelopje, een slufje mooi wat geld erin. Startgeld. En toen al die skippers zijn
laat het dit hier maar zitten. Stop het maar in je eigen kas. Want wij weten hoe moeilijk het is om voor hem dit hele spektakel mogelijk te maken. Nou, en ik denk dus dat het voor nou een prachtig plak is om voor de televisie te zitten. Ken eigenlijk net beter, of voor de radio. Want wij ben je gewoon toch. Thomas overal, de cameraman die naar het Sinoemi zit, is er helemaal klaar voor. Bouke is er klaar voor. Onze skipper. We hebben nog een passagier aan boord, is er ook helemaal klaar voor. Wij zijn er klaar voor. Ik denk dat alle cameramensen en de mensen van de regie en van de techniek er klaar voor binnen. Om dit een heel mooie dag te maken zien op televisie. Want dan kun je lekker op de bank zitten, wil je net wie het. Maar dan kun je toch genieten van mooie sport. Dit is dus de wedstrijd bij Eerlehuizen. We hopen dat die mooi spannend wordt. Wij gaan ervoor. En naast een keer er om 2 uur naar Lustrie. Maar het commentaar van Eelke en van Freek. Een heel soort willen ermee. En jou en mij. Hopelijk aan zijn hadden we wat gebeurt bij de ton. Goeie en van harte welkom hier op de Vluursen bij Eerlehuizen. We schreeuwen de 6e wedstrijd. De 6e van de Alve. Dat betekent dat we na van de middag oer de helte binnen van het SKS kampioenschap. Werd hier intussen het 10 minuten skot al west is. En werd de organisatie, de commissie het ontwaard had om eens een keer een bijzondere baan hier op een markt erin te lezen. Namelijk de op- en delbaan Eelke. En dat vinden wij in elk geval heel nieuwsgierig, hè? Ja, dat is leuk. En wat we ze krijgt al even hoe wat het dan krijgt inhoudt. En ik heb het nog even in het kwart gehad. Een inboppenboei was om heen matten en daar heel deun erop luiden spreader zei dat hiet om de scootjes maar net in elkoors vaarwetten te krijgen. Want ze gingen gelijk naar de boppenste tonnen, we vaarden weer naar de onderste 2 ton. En dat hiet in het Nederlands heet dat gate. En waarom heet het een gate? Dat kun je makkelijk onthouden. Het gate, hek. Ze matten toch het hek heen. Dus ze draaien tussen die 2 boeien, zeg maar, als een startlijn weer om die boeien. En dan kunnen ze kiezen bij de onderste ton om zowel bakboord te gaan als stuurboord. En dan krijg je iedere keer een heel soort wisselingen en onvalsmogelijkheden in de baan. En dat maakt deze baan zijn nieuwsgierig. Ja, de scootjes dus aan het inzielen richting de startlijnen voor de betere posities. Ze moeten aanst krijgen als altijd eerst de klap naar boven meidje. Naar de tonnen met de gele pet. Daar Steve Jonken leidt de 2e tonnen. En dan gaat het hele circuit naar onderen waar ze zelf beslissen kunnen. Bakboord om, stuurboord om. En dat maakt het extra nieuwsgierig. Want je kennen je vrij zielen van een oor en echt het avontuur op zikje. En dat kan dus hele mooie verschillen opsmieten. Dat we de wedstrijd van Verline Ier er nog even beheljen voor de meiskreuwers. Verline Ier gie de dijtitel hier naar het scootje van het Jereveen. Huizem waard je 2e en een 3e plakje daar wie Ljouwert. Ja, deze Huizemers, ik denk dat ze er vertekenen dat ze hier bij 2e worden. En wat echt opvallend wie via de derde, of opvallend, de Lemmer, die scoorde hier nog een netjes fjouwer. Maar Grauw,
die bleef je doe in de middenmoot hingen. Die scoorden hier een zoon en dat weer toen een van hun mindere wedstrijden. Ja, daar hebben ze dit seizoen nog net op betraapje kennen, de Grausters. Die binnen heel stabiel alle dagen voorin te vinden. En dat is dan echt het te kloppend scoortje. Als die je het winnen, dan vrees ik dat zij een hele grote stap zetten naar titelprolongatie. Maar Xavier is het vanzelfs nog net. Wat kunnen we zeggen van de omstandigheden, Elke? Nou, in ieder geval een heel soort wetter onder het schip, maar ik een heel soort wetter boppende skippen. We sjuggen de capuchon dik over de holm hidden van alle skippers. Het komt met bakken zo nou en dan uit de lucht waaien en het is een soort lege drukgebiedje wat ik in het cirkeltje haast om dit gebied en hing je bloot, dus dat kan ik nog wel even aanhouden. Letter op het dag is wel wat meer zinnen en wat opklaringen verzaaien, maar voor eerst heel soort ruim. Maar ja, wat ons wichtiger is, want daar kun je op klaar op ruim, de wien. De wien is gunstig. Eerst treien, dus mooi zielwaar. En hij zil wat nooit het eerst draaien. Dus dat kan wel even een verriefelijk dingetje wezen voor de skippers. De 2 ballen hing je nog in de startkotter, dus we zitten nog in die eerste 4 minuten van de start. En hier binnen de scootjes dwaande om strategisch de beste positie te zieken. Wij wachten op het schot. Daar is het schot. En dat betekent dat vanaf nu er nog 5 minuten de tijd is om op het goede plak bij de startlijnen te komen. Drachten Grauw die alweer prominent daar hinne zielt. Zij willen zelf bepalen wat ze lezen. We kennen hier heel mooi de startlijn in beeld zien. En de oren scoeten. Maar ten opzichte van elkaar zien wat gunstig is. Wat zou in dit geval voor die beste plak wezen om te starten? Onderin of bovenin? Kerst van zou deze positie nooit zien. Het is wat die skippers vaak doen. Hè. Ze gaan even naar de lijn en dan zetten ze een streepje op de scoort. En dan geven ze hele wind tot die krijgt net kilt het tuig. En dan geven ze het aan de andere kant ik vervaren. En als die aan de andere kant dan meer kilt dan uw oren, dan weet je op welke kant de wind, als die er helemaal heeks op staat, nou, dan is het aan beide kanten hetzelfde. Maar als die aan de ene kant wat meer druk jouwt dan oren, dan weet je, als je er wat meer druk jouwt, dat je op bij het startskip zielen matten. En oors op de, oh nee, krijgt oors om, dan moet je bij de pinend wezen. En dan valt er daar wat rommer in. Wat ze ik wel eens even doen, om rjocht in de wind te sturen, vlak op de lijn. En dat hij dan wist precies wat rjocht in de wind is. Nou, dan just even naar die lijn, is die precies heeks. Nou, dan maakt het ik net zo vol uit bij welke ton. Maar laat hij de bakbotonnen wat heger dan de oren, ja, dan is het daar weer wat gunstiger bij het pinend. Ja, maar daar maken we nog eens een mooi quiz. Een liedquizje, hoe heet de eerste tonnen bij de startlijn wij? Ja. In het Engels heet het dat pinend, maar ja, dat is net een mooi woord. Maar bereiden ze zich voor op welk plakje ze op de startlijn starten willen. Ja, je ziet vaak dat de scootjes in elk geval op bakboord starten willen. Ja, hier is het leuk even te zien. Dat is de wedstrijdleider wie Heitema. Die had een stokje met een lintje erom. Ik bovenop, een heekse hoek. En die schuurt de hele tijd van leidt die startlijn wel goed erin. Is die verhoord die wien, leidt die goed heeks. Nou, en dan voor nog wat de jippere kennis. Het liefst lezen ze die pinnen nog ietsje heger. Dan dwingen ze die skippen daar een beetje te starten. En dan worden ze wat verdeeld door de lijn. Want anders komen ze allemaal op een klutje bij de startkotter del. En dan krijg je een chaos. Dus ja, dat is een beetje hoe de commissie het waande is om een goede startlijn erin te lezen. En we weten dat de start essentieel is. Dus als die lijn er net goed inleidt, dan is dat hartstikke spietig voor de wedstrijd. Maar goed, het is dus onder commissie, om het echt een beetje spannend te maken. Het is dus net zo dat de heegste start altijd de beste start is. De heegste start, op bakboord, is natuurlijk het test bij de startkotter. De leegste start is aan de andere kant van de startlijn. Hoeft dus net minder te wezen. Sterker nog,
die kan beter wezen. Nou, dat zullen we straks uitvinden, want de bemanningen zitten al een keer goed inpakt in dit reinerige waar. Zullen nog even naar de bak matten. Het is net het allerzwierste waar in die zin. Maar ja, als je wierd wordt en je zit een hele middag op het wetter, dat fret ik energie. Ik ben heel benieuwd hoe deze skippers die dit eigenlijk net wend binnen, bij deze op een delbaan omgaan. Binnen de oorlog minuut zitten we intussen. De spanning die groeit starig gewoon naar de climax. Want nota dit kampioenschap nog maar één valse start. Dat is echt nog net een protte, hè? Nee, maar ja, de gretigheid wordt steeds groter. Dus, en steeds wichtiger om die start goed te doen. Dat, juster zeggen we Grauw die hier een hele minne start de eerste. Maar ja, dat kwam ik omdat de tweede betiet farm ziet. Maar ja, wie het net een individuele west, ja dan hier dat heel dreig voor een worm. Maar we zullen hier nou wel op een startlijn aankomen. Ja, je wordt het al wat spannender. Je ziet je ze elkaar op. De gong die maakt precies goed wezen, net te gauw. Maar ook net te let. Het ligt een beetje boven de concurrentie. De gieken komen al een keer bij elkaar in de buurt van het achterdek. De snelheden zijn heel verschillend. Wat zal Rinus de Jong hier? Zal die er nog tussen dringen? Hij had je niet een enkel jocht. Als het vinger zei, ik druk die omheen, dan gaat er de petit doorheen. Maar als er nog een gotje leidt, dan kan er nog wat daarachter in het gat doeken. Hij is te gauw. Nee, ja, hij is gauw. eerste petit. Hij wordt door deze hele vloot doorheen gedrukt en moet zo snel mogelijk weer achter ons sluiten. Nog 10 seconden. Rinus de Jong is uitschakelen, maar daar leidt Grauw alweer. En jongens, hoe mooi het die uitkomt. Nou, is daar een gotje, is daar een gotje. Wij jaren een toeter. En dat- individuele valse start. Dat is en dan komt er ook een boert omheen. Ja, dat is nummer 8. Ja, dat is de oeraltusswin. De jouwer. Nou, dat zien we machinaal. Ik wil dat weer net zo dreig. Die is te betierd door de line en die start op nij. Maar dan kunnen we echt zien dat Grauw er weer heel mooi boven leidt, jere. Weer een prachtige start boven het hele veld. Ljouwert gaat mij in dat duel. En de favorieten zitten op een heel oor traject op die startlijnen. Hoeft net per se minder te wezen, maar op dit stuit leidt Grauw dus weer prachtig uit die startwij. En het is Jere, het witte scootje volgens mij weer dat Akrum. En die, ja, Akrum, die ziet achter dat groepje die hier een smarge wien uit te sturen. En die besluit gelijk hoe start te gaan. En dat kan ik nog wel eens een keer mooi uitpakken. Maar daar onderin zit ik een hele groep. Daar zit het veen, die zitten weer wat in het midden. Maar die liet je minder heeg te zullen dan deze scootjes Jere. Ja, dan heb je 14 scootjes. Maar er zit nog wel wat verschil tussen de startkwaliteiten van die en oor, hè? Ja, en soms wil je ik dwong ergens. We zeggen dat bijvoorbeeld Jenne Woord, ze wel een aardige, snelle start. Er gaat een hele minne start. Er komt nou in beeld, ja, en die maakt uit pure jermoerde. Ik al zo snel mogelijk trode wien gaan, maar die zit in de hele groep opsluiten. En als je maar jouwer maar een te betierde start en heel nog erom draait om de ton en om een kotter heen, denk ik dat hij gelijk al heel dicht bij Jenne Woord weer komt. Ja, het hoeft helemaal net zo vervelend te wezen om ietsje letter te starten. Dat je dan deze rond te krijgen. Want dan kun je een hele mooie vrije slagmeidje. En toch heel goed bij die eerste bovenste tonnen uitkomen. Dat zien we straks zien. Voorlopig gaat er natuurlijk wel een protometers verspielen. Maar de vloot is onderwijs naar de boppenkant van deze op- en delbaan, de gatebaan. En aast zullen we weten wat daar het toekste in wie. In elk geval Jenne Woord alweer achter Dissendel. Ljouwert achter Grauwdel. Voorlopig is Grauw hier toch weer de spekkeper. Ljouwert zie ik het te vrije wien. En toch Jenne Woord trots zijn eigen wieze slag achter het groepje waar. Ik vind er toch weer wat aansluiting. De Lemmer zet de slag Ektro. Nijst Grauw. Wel een stuk leger. Het zijt alle keer nog net alles.
Nee, en dan hebben we reinig waar. Nou ja, wat betekent dat voor de skippers? Qua omstandigheden. Jet iets, hier ze katoen. Ja, en dan wie het dreig je, dan moest het. Hier is een hele oren trim, dan waren er hele oren eisen vroeger. Als het dan te droeg wie gooide ze zelf als putsen wetter in het tuig om wat vlakker te krijgen, dat dan toch het waaide. Maar tjewurg hebben we Dacron en vroeger de oudskippers in SKS uit Dracon. Dus hier is twee soorten, maar het is Dacron tuig en dat kan heel goed in dit ruimwetter en die verhoren ik net van qua vorm ervan. Ja, deze scootjes zien we nog net zo'n soort in beeld. Dan hebben we het over de Snekerpan, over wat zijn, over het Jereveen. Die zitten volle meer in het midden van die start. Virtueel op track en trace zitten die qua meters dichter bij die gele pet. En dat zou dus straks wel eens heel mooi uitpakken kunnen. De meters staan erachter. En dan zou Grauw op dit stuit gewoon middenmotor wezen. Het is al een keer nog wat speculeren. De wind kan wat draaien. Maar het is al een keer rekenen naar die tonneta. Dus we zullen het aanstaan zien als ze elkaar zien komen in dit cruiserak. Zo'n mooie slagwijze van Snits. Om hier dus als eerste bij die tonnen te komen. Derde Lemmer. Ook heel mooi erbij. Ja, dat vertekent dat toch al hier behoorlijk. Maar laten we gewoon er nog maar even afwachten. Want Jereveen. Voordat we wat verzezen, Ja. hoe ze bij de tonnen komen. Want wij toch net dat Grauw echt de mooiste start hier. Maar het liep het wel het lemste scootje. En dat is natuurlijk de nummer 2 in het klassement. Maar er is nog niks van te zeggen. Jereveen vanuit dat middenstik had toch echt een hele fraaie start. Hadden we beginnen op de track and trace. In elk geval al voorwaarts zijn. En Jereveen natuurlijk een beetje toch een katerig gevoel van Juster. Ik spruts nog even aan en mij ziet ze Brouwer, de skipper. En die zei ja, bij die laatste onderwijze tonnen. Daar lieten wij het gaan. Wij wegen daar de slag. Mijn Snits kwamen helemaal verkeerd uit. En moesten nog 3-4 scootjes door hun heen rennen litten. En dat kostte plakken. Ik doe er nou al te verzezen dat het een hele leuke wedstrijd wordt. Het zit nou al heel dicht bij elkaar. En Wien en Kracht zit in ieder hoekje wat oors. Ja, als versoepen kot zitten ze daar op het dek. En ze binnen maar krek los. Dus, Tjurres. ja. Grauw en wat zijn die in shot? Wat zijn voor Grauwdel. Zo? En Hoe Lemmer, vaak zie je dit? Net vaak. Lemmer gaat door de Wien. En die kennen al oer stuurboord voor Grauwdel. En het Jereveen daar nou weer boven. Maar Grauw krijgt hem even heel gunstig. Of gaat die Iggelik door de Wien? Ja, die gaat Iggelik door de Wien. En het Veen zat nou luidt het gunstigst om als eerste bij de tonnen te komen. Nou, interessante ontwikkelingen hier. Fortendalen zal, dat is dan ook misschien een belening voor de commissie die het jetzt aan wat. We zijn natuurlijk nog maar in het eerste cruiserak. Maar de eerste voortekenen binnen heel aardig. Want dan zit Grauw er wel al achter draaien scootjes. Maar dat houdt ik in dat er straks weer een hele club oer bakboord aankomt. Ja. Ja, en ken ze dan het gotje vinden? Want ja, je weet als je al wat achteroren zitten. Ken ze dan het gotje vinden om ik het vierde plakje is, zoals het nou lieken te horen? Of had ze nog een hele groep ervoor letten? Nou, wil jou gewoon even wat voorschotjes, scenario's. Daar komt de rest van de vloot erop ta. Zitten toch al wat onderlinge verschillen. Maar het beeld is nog vertekenen. De hele mannen hier en mij Ljouwert, Huzum en Akkerum helemaal op deze kant van de mar. Die maakt aans nog een klapmeidje naar die tonnen. Maar het is maar zeer de vraag om welke kant van de marje van de midje de beste win had. Strak even naar Skierkje daar later. Dat is de eerste bovenste tonnen. Daar gaat het Veen nou een stuurboord op af. Dat zit voor hem net een problemen opleveren. Zoals we nou denken te zorgen. Maar want de bakboordskippen gaan natuurlijk voorrang straks.
Maar ja, als er net een skip is, hij er geen last van. Nee, het is vaak voor iedereen maar mogelijk om dat te doen. Maar het is even nieuwsgierig om te zien hoe Ljouw het straks uitkomt en hoe Grauw straks uitkomt. Want Grauw is helemaal trots zetten en Ljouw had eerst een hele lange stuurbootslag maken. En komt nou een bakboot op de ton houden. Ik heb even zien, want die zitten vlak bij elkaar. Nou, het lijkt dat ze weer heel dicht bij elkaar komen. Heerenveen nou het heegste skip, helemaal rechts in beeld. Daaronder de Lemmer, daaronder wat zijn. Dan Grauw. De Snekerpan, Drachten. Maar Ljouwert komt heel dicht bij die middengroep hier. Bij Drachten en bij de Snekerpan. Ljouwert oer bakboord. Kan dus mogelijk 2 skippen dwingen om door de wind te gaan. Voorlopig zetten ze het eruit. Het is een Snekerpan die reageert. Ze moet ik reageren. En dus ook de reactie daartussen. En daar Grauw. Hoe komt het met Grauw dadelijk? Want die komt deze skip dadelijk. Ik zie dat het teruggeeft. Ja, en dat wie al mijn vergissing wat. Als je in een keer wat in die midden moet zitten, dan kom je ik een heel soort oortje in. Ik denk dat ze er net voor deel kennen. Ze horen nog wel koers. En als ze dan achter één deel moeten, dan moeten ze achter 2 deel. Maar dan moet ze achter nummer 3 deel. En we weten ik net wat hier nog achter zit. Nou, wil je dan toch even het klassement even tron was kodden? Het lijkt erop. Nou. Hier is de Lemmer. Het lijkt dat ze haast net eens deel hoeven te horen. Safir lezers achter. Safir lezen ze achter. Wat ze een keer die hecht en ik. Of zitten wij nou? Ja, nee. Ja, dit Daar is het heb je een veen. veen. Daar is het veen. Dat is de... Virtuele kaprenner. Maar die maat nou dadelijk ek die tonnen, als ze die ronde willen, ek oerstag. Maar wat vrij Ja, varen maar daar zelfs. zit je nog in rechts. Hè. Daar is hij. Daar komen ze om. Ja, het is het veen dat net zozeer voor de lemmer draait. Hindert je niet in. Had alle ruimte. En komt als eerste om de bovenste tonnen. En dan is het heel nieuwsgierig wat je dadelijk in dit middengebied gebeurt. Voorlopig is Lemmer, laten we dat net vergeten, de nummer 12 van het klassement. Hier weer heel goed bij de les. Want zij zullen onmiddellijk tekenen voor een tweede plak hier. Super hoe deze mensen hier Hij had deze het reeks scherp. tot nou te zielen. De Lemmer keurig op 2 en was 1 op 3. Ja, dit is Dat is echt een primeur deze week. het is nog net voor wat zijn. Daar zitten we van de weekend, maar de Vluurzen is wel hun thuiswetter natuurlijk. En even voor Desje over de Rerenton. Het is straks een heel kwad, heel Wiens rakje. Om die scootjes wat uit elkaar te houden. En dan geven we gelijk onder, na het hectare, voor de wien. Dat Veen die is daar nou al mee bezig. Nee, die is net daar nou. Ik zeg het even verkeerd. Veen gaat nou bij die Sjurwijk, hoe kwad stikje dat is. Want dat is even voor de veiligheid. Want zouden ze gelijk om deze tonnen voor de wien draaien. Ja, dan komen ze in het hele veld te lanen. En dan knalt alles op elkaar. En Dan nou, wordt het heel gevaarlijk. het is echt even het heet ik spreider om het spul een beetje op elkaar te houden. Sneker. Wat zijn weer de nummer 3, de Snekerpan voorlopig op een 4e plak. En Ljouwert daar deun achterom op nummer 5. Dat is de kopgroep ontnota naar het eerste cruiserak. Er En- zullen er nog een tal volgen, Joert, want het is alleen nog maar voor het lapje en cruisen. En waar zit Grauw? Ja, daar zit Grauw, Joks. Die gaat nou krijgt om de bovenste tonnen heen. Nog achter Drachten trouwens. Dus Grauw voor eerst op een zonde plak. Dat zien ze. Toevallig gingen ze dat vliegen hier ook. Ja. Maar goed, dit is nou het begin van de race. Toen finishten ze op zonde. Ja. Ja, want qua Havels Gedder zijn, er zit een soort onvalsmogelijkheden in dit type baan. Dus dat is dan weer gunstig voor het Grauwste scootje. Het lijkt erop dat Grauw toch een 6e plak had. Dus dat Drachten daar toch achter rekken is. Dan had er
dat in elk geval van. We kregen voorlopig. En de achterijn, ja, daar had ze al wat meer last van. Want daar is al 12 lagen dik om die ton heen. De Jouwer er alweer bij. Die moest op een nijs starten. Maar is nu alweer nijst de Zuidwesthoeken. Had dus in elk geval de ontsluiting met de achterijn van de vloot. En we zorgen even op het wetter. Want daar hebben we nog een paar regen bij Roelof Lausma. Ja, we hebben een primeur, ja, want ik heb nog geen enkel reetvlagje zien bij de tonnen. Dus dat is nevens mij voor het eerst, dit kampioenschap. Nee, en ik moet correct zeggen, was het ook exhaust. De Jouwer maakte dus een hele minne slag. Ging als eerste die startlijn doorheen. Maar ze zijn nou toch aardig bijkwamen. Want ze hebben al in nog lang war. Jennewoord en de hele mannen achter haar. En nevens mij had ze nou een goed slagje maatje. Kun ze echt de hele mannen pakken. Of is dat de Zuidwesthoeken? Ik moet even goed zien. Nee, dat is Zuidwesthoeken. Dus ja, Rinus de Jong had het toch aardig van me gekregen daar. Na die hele minnenstart is hij er toch weer aardig bij. De koprinners. Njonke Mekwar in het Vlaardewiense rak. Jereveen en de Lemmer. Ja, en nou optisch lijkt het dus dat de Lemmer harder rent als Jereveen. Dat is misschien ook wel zo. Maar ze komen dadelijk aan de onderkant van die baan, die op een deelbaan. En daar hebben ze beide de mogelijkheid om een route te kiezen. Ze kunnen bakboord om of stuurboord om. Ja, dat is. Ja, ik werd een heel soort uit Helly, dit Vlaardewiense rek. Je kan er even voor kiezen om even een beetje naar dat hiet aan Vlaardewien uit te kruisen. Ietsje helemaal plat voor de wien, dan vangt de fok ik geen wien. Dus dan ga je een beetje scheef van achteren de wien en dan ga je heel wijd de baan. Gooi je het hele spul om, giep je, fok aan de andere kant en dan ga je de maximale druk in de turen. Dan lees je wel meer meters hoor, maar je hebt wel volle meer snelheid. Ja, de Lemmer die lijkt het je net raad te dwaan. Want het is ik een bepaalde trim. Hè. Die had het scootje gewoon voor de wien goed aan de praat. Die had ik daar heel goed op traind. Die weet ik in welke stand ze het skip hadden. Ik vaak maar gewicht. Je zag ik wel eens even dat de hele bemanning even die achterop net neder binnen naar voren te rennen. Om het kop wat verder in het wetter te drukken. Het skip wat meer het wetter los te laten achter. En daardoor kreeg ik nog weer een kilometer. Nou ja, de helft van kilometer. Knoopjes. Zo Pieter Wilkens wil zeggen, ja. Maar wat knoopjes hudden te gaan. Nou ja, fracties binnen het. Ja. Maar ja, het kan oesa wichtig werden hoe het bij die onderste ton uitkomst. Ja, maar dan moet een paar 100 meter rekken en ben dat toch meters. Want ze lezen natuurlijk nou al naast bekoor, Lemmer en het Veen. En je hebt ook altijd een favoriete kant van het wetter. Dus je wil eens of die bakboton of die stuurboton hebben. Ja, en dan heb je die keus niet meer. Maar is het nou het Lemmer dat Sahut bij het Vinjerwaai vaart? Ze lezen in elk geval naar een uiten, wat? Maar volgens de trek en trace, en die rekken dan naar die tontas, zou de Lemmer nou voorstellen bij een meter als 40. Dan zullen we het even goed. Wat Lemmer gewoon in een Vlaardewiense rak gewoon op het Veen heel eind uitrent. Had ik even de wien bij Jereveen uit de tuur waar hij ken, hij lag aan de hege kant. Dan had het Veen, dat gaat ik net goed, opsluiten. Die hier wat aan die hege kant bleef matten. Het zou eens een licht tactisch foutje wezen kennen van Sietse meter. Sietse Brouwer, wat zullen we hier beleven? Nee, Albert Visser die had het spul er goed bij deze week. En liet dat echt Jewesjen bij Elahuizen. Jereveen op 2 voorlopig. En dan komt die hele vloot daar achterom. Sietse Brouwer. Geconcentreerd. En Jens Jongsma, de adviseur, shut achterom. Want er komt natuurlijk nog weer een hele oren vloot aan.
En Grauw skarrelt echt wel wat naar voren. Die had natuurlijk wat zijn de Snekerpan, die had Ljouwerter, die krijgen aan Snek mij maar korte krijgen. Biditon, die maakt keuzes, meidje. Ja, die zit ik aan de gunstige kant van de wien. Ja. Die kan zomaar een sprongje naar voren, meidje. En dan is er toch al een gotje vallen tussen de beide koprenners en dat achtervolgende groepje van Fjouwer. Wat zei het nog net zo vol, hè? Nee, er is nog van alles mogelijk. Maar ja, het is natuurlijk al een hele mooie positie wie Lemmer had. En stiert al zo'n mooi klassement. Zou je dan de nieuwe kampioen varen? Ja, Parijs is nog ver. Maar hij houdt hier wel echt zijn visitekaartje hoor. Nou ja, het grutpad van de eerste wedstrijden op kop staan. En stiert nog steeds heel mooi in het klassement. Hier meer de achterijn, Langwar. Jenne Woord toch heel min daaruit kwam in dat eerste rak. Toch echt een potentiële podiumkandidaat. Ja, dit is Heel teleurstellend verlopen. teleurstellend. Want Sjurrits, de Jouwer, te let starten. We gingen de jongen er al een beetje een voorschat op. En die is Jenne Woord al voorbij. En die moest dus helemaal opnieuw starten. Nou, ik hier in de scootjepool voor zijn dat de hele mannen winnen zo. Maar ik vrees dat ik het lesje op een kop houden had. Om gelijk te krijgen. Want die leidt echt stief achterom op het 14e plak. Klaas Westerdijk. Die had het spul absoluut nog net onder praat dit seizoen. En daar in de vierde sjuggen we al een tonnensteen voor de Lemmer. Daar liggen 2 ton, net al te 4 uiten maar. En het is aan de skippers om te kiezen dat ze bakboord uit gaan of stuurboord uit. Ze moeten er wel tussen terug, hè? Ja, ze moeten tussen de 2 ton terug. En ik ben wel even nieuwsgierig wat bijvoorbeeld het veen doet. Ik vermoed haast dat Lemmer wel eerst bakboord uitgeeft. Wat de hele kant van de winter zie je. Maar jet het veen dan gelijk in de onval. Of volgt hij het spoor van Lemmer? Er zit alweer een aardig gatje tussen. Dus Misschien kunnen we even op het wetter zien, want Roelof Lausma is daar in de buurt, Roelof. Ja, ze komen dichterbij, hè, Grauw. Het is ongelooflijk. Ik weet net hoe ze doen, maar ze gaan volgens mij 6 of zonde om die tonnen heen. En ze zitten nu alweer haast op de kont van Heerenveen. En het lijkt het wel alsof de Lemmer die lag wat links van die ton en de Heerenveen wat rechts. En het lijkt het wel alsof Grauw in diezelfde wien zit als Lemmer. Want ze gaan gewoon een stuk rapper. Het is net te filmen, hij is lauwend voorbij. En wat ze aan, ja, ik weet net op welke tonnen zij krijgt pakken. Maar die koeren er nog wel een zwaar blijven. De kampioen van Vlienen hier. De koprenner van dit hier. Grauw onderwijs naar de top 2. Bij de Lemsters dus. Een Karmakaha en wat doet het veen? ja, net als mij volgen ze gewoon. Het is ook heel wichtig dat hij de goed inleidt, die tonnen. En als je sjurren dat deze sap bevoordeeld is, die ton, door de commissie, ik de goed en dan om die oren ietsje heger te slepen. Dat er ik wat meer avontuur in de baan komt. Maar deze volgt Jolkoor. En wat doet Grauw? Het lijkt erop dat hij ik dezelfde, nee, het Grauw, oh nee, dat is, ja, Grauw volgt denk ik achter het VNO, want daar zit wat zijn en die houdt het gat daar voor Grauw dicht. Dus Grauw wordt wel dwongen, maar het lijkt ik de gunstigste tonnen te wezen, dus die zal er helemaal geen problemen mee hebben. Maar wat zijn is dus de eerste die de orenkant om kiest voor de gate. En ook dat is voor ons nieuwsgierig. Daar gaat wat zijn om de tonnen heen naar de orenkant hoor. Wat die slag opsmeet. Want dat zien we straks wel weer dat ze boven in de baan komen. Wat zijn nog altijd ingevoegd met Grauw
Waar is tredde, waar is vierde? Het ontritme kwam nog net een soort, ja? Ik denk dat Grauw correct een beetje valker is. Maar Grauw had hele goede zaken die in het Vaderwiense als Sander zesde om de bopperste tonnen. En nou al op het derde plakje weer. En dan in de wedstrijd nog maar een... Nou, hoe lang ben we bezig? Dat liet ze 20 minuten. En Schurk, is ook alweer een verschil. Hoe heger Veen uitkomt ten opzichte van de Lemsters. En ik, Grauw, komt volle heger uit dan Lemmer. Dan zit er toch nog een heel soort verschil in de wien. Dat kan haast wel interessant worden als we bij de gele pet komen boppen in. Want dan had Lemmer mogelijk toch weer een eindje verspillen. Ja, en dan hoe je net eens in de ongeval in een orenslag, dan kun je gewoon meer profiteren van omstandigheden. Helemaal in de vierde zeggen we wat zijn. Hier dan de Snekerpan en Drachten. Die kiezen de route die het wat zijn. Ek insleeg. Naar de boppenkant van de Mar. Die Elehuizen wij. En dan zie ik hoe de ene de onderste tonnen wat beter rond dan oren. Want Drachten komt volle heger uit dan Snits. Dus die had hem toch wat minder onder de helft, zoals dat heet. Die komen dus net onder wien bij die ton uit. Ze kniepen hem nou omheeg om dan toch maar wat skeer goed te maken. En dan mat Drachten wel trode wien. Want ja, dan kun je net via de zieler jocht in de wien op. Hoe diep is het hier, Elke? Het is oerel diep genoeg of moet ze bepaalde plakken toch er even om denken? Dit is wel redelijk diep alweer. En ik, omdat ze het net zo al de verschrikkelijk scheef hingen, hoe ze er net zo om te denken. Lange klappen kennen er makken worden. Op de vluursen bij Elehuizen. Werd ze er dus voor het eerst dit seizoen verkeersen om een op- en delbaan hier in het wedstrijdwetterdel te lezen. Dat is een baan die de meeste skippers net zo vaak zielen. Dus de meest tactische skippers kunnen je misschien extra van profiteren. Ja, het is vooral het Vaderwiense rek. Ja, dat gaat ik wel in de orenbaan. Dus maar ja, het is nou net dat de tactiek daar zou vallen van verhoord. Maar je hebben wel wat meer kansen om om te vallen. En de vloot bleef wat dichter bij elkaar. Jenne Waarts. Die zal daar mooi Drachten zitten, denk ik. Met mooi broer Jeroen Pietersma. Ja. Die moet er eerst nog even achter Del. En dan komt ik Jenne Woord wat niet voor. Hè? Ja, er binnen toch wel wat wisselingen. Zeker als je de track en trace er even bij helje met de afstanden die erachter staan en de snelheden. Het is een lange sliert. Je zag verschillende snelheden bij de schepen. Maar je zag continu dat de volgwaarder aan het verorien is. Wel de Lemmer op 1, Jereveen op 2, Grauw op 3. Maar Ljouwert zou dan virtueel wat zijn al voorbij wijzen. Hoeft nog net alles te sissen. Het is ik maar correct hoe komen ze bij die bopperste tonnen uit. Maar het wisselt wel. Alle scootjes terug de gate. De onderkant. En alles mij weer naar boppen. En wordt er maar een tonnen sleept. Het is net goed te zien, maar het lijkt er wel op dat de commissie de baan misschien wel een beetje aan het aanpassen is. Dat zo betekent dat de wien aan het draaien is. Zij liggen voorlopig op een prachtige koers. Albert Visser met het Lemsterskoetje.
Ja, daar is de commissie al dwaande met de ton. De baan wordt wat aanpast. Dat betekent dat die wien-richting na elke dag toch wat verloren is. En dan komt het onder water, was het eerder al zei. Dus als het een op een delbaan hast, dan best er net hè, met 1 ton verslepen. Nee, dan verhoor je alle ton ten opzichte van koor. Dus dan moet er alle 4 ton versleept worden. Lemmer, de koprenner. Hoeveel leidt hij voor en leidt hij leger als heger als het veen? Grauw gaat achter het veendel. Die maakt het alvast een slagje omheen. Ja, we zeggen er straks boven de Lemmer ek al het scootje van Ljouwert. Ek die ben je er net zo raar bezig. Ja, die skal ek naar voren ta. Daar. Ze lezen nog wel een stuk leger als Jereveen, maar die gaan wel een opmars maken. Daar de Lemmer. Dit wordt interessant hoe dit aanst uitkomt bij die tonnen bij de gele pet. En Jere Huzum helemaal aan de andere kant van de maar, de orenslag. En daar wat zijn die de orenroute dus keersen hier. Wat smiet dat op, die koers naar de Heidenskipsterkant? Is daar de slag Joet of toch aan deze kant van hele Huizen? En zelfs dat kan nog per route verhoren. Hè? Ja, want als die winskifting komt, dan word je graag zo heeg mogelijk te zitten. Dus dan zou het goed uitpakken kennen. Zuidwesthoek doet het nog extremer. Ja, hoe verder je achterlezen, hoe extremer je dwang kennen om er wat positief uit te halen. Maar het is mooi om te zien hoe het volle wedstrijdwetter benut wordt door alle scootjes. Ja, soms is het wat minder te volgen, maar als het dan weer bij de tonnen komt, dan is het heel nieuwsgierig. Want waar komt Jere? Dat is Lemmer. Ja. En wat krijgt wat zijn negatieve vlagen of mag hij achter Huzumdel? Ja, ik denk dat hij achter Huzumdel had. Ja. Ja. Dus wat zijn had een mindere slag aan. Huzum is wat zijn al voorbij. Oeh. Ja, dat is dan de pech of het gelok wat je had. Dit kost het meters van wat zijn. Die verliezen ze hier. Maar als dan juist hoe ze ten opzichte van het veen komen, Ja, maar dan hadden ze net in een safvolle verlijn. dit is moeilijk Moeilijk in te inschatten. schatten hier. Ja. Want er zit haast een 100 meter tussen. Want je maar Misschien komt dit dichter bij elkaar, maar Ljouwert en wat zijn. Zo kennen. Of is dit ook weer optisch bedrag? Het is voor u soms moeilijk in te schatten. Helemaal diagonaal hoe de mar. Dus even zien wat zijn docht. Ken hij daar makkelijk achterdel? Ken Ljouwert er makkelijk voordel? Liek het er wel op? Ja, ja. Hier hoeft er haast net in zo te horen. Nee, ken volop trossielen. Dus het is wat zijn die een hele minder slag houden had aan de koude kant. Is het dan te voorbarig om te concluderen dat die slag in de gate ontnota de meest gunstige is? Ja. We hopen dat het heel wisselend is, want dan krijg je de mooiste wedstrijden. En de skipper die het beste daarop anticiperen kan, of de adviseur in de regel, die shut altijd een heel goed naar de win. De skipper is alleen maar aan het sturen. En de adviseur die shut hoe het water werden vlagen binnen wat de wind doet. En zij kennen weer heerlijk achterom zien. Vrij zicht van voren, de hele vloot achter haar. Wat zal dit heerlijk zielen. En daar is die tonne alweer. Ah, hij maakt skraal, ja. Hij maakt. Liek Hij het had- erop dat er hem had, ja? Jawel, maar hij had je meter te volle zielt en zei het, dat ik natuurlijk. Maar hij mag er nog net verkeerd invallen, nee. Tjuu, hij maakt al een beetje del, ja. Ja. Of. En als dan al denkt dat hij hem net hast, kerst maar beter even jeder regen. Ah nee, hij krijgt hem weer gunstig, want hij heeft al een knikje op de vakken scoort. Die wordt er een beetje meer onhellen.
Heel efficiënt zielen van Albert Visser van Lemmer. Geen meter te volle. En dan is toch de toppositie gelijk blijven, want hebben we Lemmer op 1, Heerenveen nog op 2. En lijkt het erop dat Grauw nog altijd Kreers op die derde positie zit. En daar een versnelling van Ljouwert ten opzichte van wat zijn. En Huizen mengt hem ook in dit groepje. Is het Ljouwert scootje op tijd. Trodewien ten opzichte van wat zijn. Daar al om de tonnen het scootje van de Lemmer. Wat zult wij een meter of 50 daarachter de Gerben van Manen. En dan ben ik benieuwd als ze in de tweede route werkzaam de Liesja maat op de meters. En hoe komt het met Huizem? Want Huizem staat natuurlijk ik nog prachtig in het klassement. En die doet je een hele mooie klap. Die kan gewoon voor Ljouwert en wat zijn del. Die hoed. Helemaal niks voor te Jan. Want die zielden ze krijgt nog op een zesde plakje. Laten we net vergeten dat Huizem in het klassement gewoon de nummer 3 is. 15 punten. 4,2 punten achter de Lemmer. Maar nog altijd Kreers op het virtuele podium. Jenne Wout is dit stuit de verliezer in de top 5. Helemaal achterin. Het is ook een scootje van wat zijn dat het bij Hudderen wien. Wat beter doet. Nou, en dat wordt net zo verschrikkelijk hut. Het is mooi zielwaar. Maar voor wat zijn mocht er denk ik nog wel een paar krachtjes bij. Daar is Jenne Wout. Ja, die maakt het toch beziekje om nog wat plakjes naar Boppentag te zielen. Want daarmee houden ze in elk geval nog een beetje de aansluiting met de top 5. Grauw die gaat alweer naar het Voordewiense rak. Dat is nummer 3 dus. Huizem voor eerst keurig op het 4e plak. 5 is Ljouwert. En wat zijn op dit stuit op een 6e positie. En daarachter ook alweer het scootje van Akkerum. Op nummer 7. Er komt een Lisbietje tekening in de street. Overal zitten wat metertjes tussen. En alle keer hebben ze de ruimte om te draaien zoals ze willen. Ja, en de Misschien je nog, maar de Zuidwesthoeken, want die dringt er natuurlijk nog tussen in die achterlijn. primeur van Roelof bleef nog steeds staan. We zien nog steeds heel tijd geen rode vlaggen. En zo haast kennen nou. De Zuidwesthoeken is die op 3 Trodewien. Maar Snits, had Snits daar last van of net? Snits is ook een hele lange oorzaak hier. Ja. Maar ja, daar laat Jenne wat, hè? Nog achter de Jouwer. En de Jouwer is gewoon opnieuw starten, dus. Nee, van Gerard Pietersma is dit nota echt nog net zijn beste dag. Hier dan toch een clustering van een paar scootjes binnen waar nog lang war. De Snitserpannen, de Zuidwesthoeken en de Boppen dus nog Jennewoud. En hier de vooreind van de vloot, maar helemaal links het scootje van de Lemmer. En rechts in beeld de H van een Heerenveen. En daartussen de skippen dit beziekje meters in te hellen. En dan is het ook wel even leuk om te zien, want Lemmer nou helemaal links. Die had even wat ze krijgt. Boppen Heerenveen aan de orenkant voorbij zielend. Kiezen ze nou de orenkant van de baan. Dat is zo het schutten dat de wind toch wat draait is.
Want Jereveen zit nou aan die kant waar Lemmers krijgt zijn hut voorbij vingen. En Grauw zit er wat in de midden. Ja, en in een stabiel beeld. Het is wel wat sneu om te zezen, maar lang waar. Achter in het veld. Maar we kennen net anders dan dat alleen nog constateren. Tja, maar eens een keer. Dit is leuk, die Vlaardewiense Street, die er bleef ik altijd. Hoe Lemmer nou volle meer de orenkant keersen had dan het veen. En dat is een tactische beslissing. En zullen we eens even zien, daar had nou, ja, ze hielden dat toch. Ja, het is een keus. Misschien voor de omstandigheden. Maar nou is het toch weer het veen. Dat heel het op de Lemmer inrent. En straks de gunstige kant van de baan kiezen kan. Als ze boord om boord lezen tenminste. En zoals het nou ligt vanuit deze hoek, lezen ze dat. Want we hebben wel zien dat alle scootjes die als eerste de bakboord tonnen, dan aan de linkerkant jaren, als eerste ronden het gunstigst uit het kruisrak kwam. Is Lemmer nog voor op het veen? Dus je het wat van achteren. Nou, het is maar een heel iets beetje. Beetje optisch bedrag van zelfs. En het is extra, als het Lemmer nou wat opsturen moet, dan, ja, dan draait dat achterskip. Dus dan komt het veen nog jeder boord om boord te lezen. Nou, dat is, dit is dus de gate. Ja, en boeiend. de op- en delbaan. Ja. Never a dull moment. Alle routen moet je weer opletten, corrigeren, bijstellen. En het gaat naar de middenmoord is toch redelijk grut ontworpen. En daar liep het ik Grauw nog wel wat les te hebben van de orenscootjes. Want ja, die hele Vlaardewiense rakken, dus die hele vloot, die nemen gewoon de wien uit de turen van de koprenners. En daarom kan de koprenner ik nooit heel vier voortrennen. Alweer gesleept aan de tonnen. De tonnen met de pet, de bopperste boei, wordt weer versleept. En dat jouwt aan dat de omstandigheden nogal wisselend binnen. Werk aan de winkel voor de commissie van Eerlehuizen. Maar op nota alle hulde voor de kar van de op- en delbaan. Daar is Grauw. Achter hem Ljouwert en aan de andere kant achter hem het scootje van Akkerum. Daar zit nou wel wat verschil tussen. En misschien is het voor u wel even een moment om te jaren wat uw collega Roelof Lausma zocht. Ja, Wiels het weer een beetje begint te ruien, zag ik toch echt wel dat er een verschil is in de lijn die het Grauw neemt. Want Grauw liep het vol stariger te zien als Bigelix. Het scootje van Huzum met dot. Want daar zit wel wat meer tempo in. En Huzum luidt in dezelfde line als Jereveen. En Grauw luidt in dezelfde line als de Lemmer. Misschien is het wel wat optisch, hè? Want als je er zo wat nice lezen, dan liep je, ja, dan is ze helemaal net zo hut. Maar zo zit het er nog wat uit. En dan heb ik het gevoel dat Huzum dichterbij komt. En ik Lauwert zit er aardig bij. En die heeft ook een vlaagje te pakken. Ja, Roelof, dat zien wij van deze hoek uit ik. Grauw is nog wel voor Huzum. Maar zij krijgen concurrentie van achteren. En ze willen graag natuurlijk de street on mooi voren. En dan weet voorlopig toch wat zijn hem in te handhaven in deze achtervolgende groep. Ik wie even bang dat ze oer ron worden zoen, maar zij zitten daar nog tussen. In de gevecht van de posities 5, 6 aan. Huzum en Grauw ervoor. En wat doggen de Lemmer en het Veen? Want het lijkt het nou toch, ik omdat Lemmer wat opsturen kan. En vingen we wat platter voor de wien. Zorgen we nou dat de Lemsters de fok volle meer druk in haar, volle zielen kennen. Ze kennen wat opsturen en daar toch weer een stukje uitreden op het vingen. Die mat wat platter voor de lap varen nou en dan heb je wat minder snelheid.
En een liets spurtje van de lemmer. Maar die weten toch maar hun twaan wat uit erin opgrauw. Maar goed, dat grauw finisht op een meter achter hun of op 200 meter. En hij blijft redden van de punten, maakt dat niks uit, hè? Nee, dat worden geen punten qua meters, jong. Het is geen 4 springen, Geen rondetijden, niks. geen rondetijden. Maar sjug eens even, het kat is al aardig grut. Maar Ja, daar ja. zit Huzum er al tussen. Oeh. Huzum had een volle mooie wien dan grauw. Tja, en dan telt hij er plakje wel. Ja, dat zijn dan de wedstrijdjes in een wedstrijd. Die duels tussen die scootjes die nog een liets beetje bij elkaar in de buurt zitten. In die voor de winse rakken. Ken je nog wat mijn Wabwatje? Maar voorin zorgen we toch dat de Lemmer weer goede zaken doet ten opzichte van het Jereveen. Want zij kunnen weer uitziekje. Werd ze maar door die gate heen willen, door die onderkant van die op- en delbaan. En zij koersen weer op dezelfde route als de eerste keer. Achter het grutzeil komt dadelijk een van de beide tonnen te vastkien. Die let ze lissen. Zij sturen links uit om de tonnen heen om zo de klap naar boven weer te meidje. En het Jereveen zal, denk ik, weer volgen. De loerte kent eruit. De Varderwiese koer wordt een heel winse koer en dan een onderwinse koers dadelijk. Mooi beheerst, technisch, keurig uitvierd. Tja, en dan denk je meestal van ja, waarom zie je net rug op die tonnen aan? Nou, dat hiet het onder Helling. We hadden alles zien. Tja, het wordt nou heel starig de scoort in Lutsen. En om gewoon straks onder de wien maar de kop bij de tonnen te lezen. Zo strak mogelijk. Dan mag het al een onderwiense koers hebben, want anders komt volle leger uit. En kennen de scootjes dan komt het heger in het veld te lezen. Beetje moeilijk uit te lezen, maar Hoor, je een heel einde tonnen voorbij Siest een en dan eind- kunnen de oren Nou, boven die steken. En saai dan is- best de pin uit. En dat doet Albert Visser in dit geval heel netjes. Hij liet haast niks lezen bij deze tonnen. En steekt hem zo scherp als het maar kan naar boven in het kruisrak. Ja, en dan had er toch weer wat metertjes voor ompakt, ja, op Jereveen. ja, het had toch wat een beeld vertekend. En dan had er toch de goede tactiek gewoon. In het Vlaarderwiense rak. En dat is... dan doe je wat oors de eerste keer. Terwijl de eerste keer het goed voor hem uitpakte. Dan ken je haast denken van nou, doe ik dat weer. Maar alle omstandigheden iedere keer verhoor dan ken je net maar op je, op je oren koersen, op je oren tactische beslissingen, maar de hele tijd hetzelfde horen. Nee, die ene route is net de oren. Het kan continu wisselen. Grauw nog wel voor Huzum, maar Huzum zit heel dichterbij. Hè? Ja, en dan komt de rest van de vloot ook gewoon. Ja, En dat wa- had consequenties voor de windstroming. Ja, want als Union je pest, dan pesten ze je al eer. Want het liep het even erop dat de wien heel dal voortvalt voor Grauw. Nou, Douwe Visser van Grauw is natuurlijk de routinier hier in de vloot. Die zal absoluut geen ruimte laten voor Huzum om daar tussen te steken, neem ik gewoon. Nee, het is, Stief bij de tonnendel sturen. Maar de gong liep het er even een beetje uit, hè? ja, dat betekent veroorzaakt toch al die scootjes die daarachter wat zijn, Ljouwen, Drachten. Johannes Meters zocht eens even achterom. Ja, die had wel wat ruimte naar positie 5 daar.
Maar hij had ik zicht op positie 3. Het dorp Huzum. Dwaande mijn heel sterk kampioenschap. Gewoon treden in het tussenklassement. En ik hier weer mij voorin. Op jacht naar de nummer 1 in het klassement, Grauw. Grauw om de tonnen in Tusken. Huzum de vlak achterom. En de meeste scootjes kiezen toch voor deze route. Ja, voor die eerste stuurboordslag meer richting de Hegeme kant uit. Willem Zwaga met het Ljouwerterscootje. Zocht ik dat wat zijn en Akkerum wordt verder achter hem rekken binnen. Dus het Ljouwerterscootje voorlopig op plak 5. En hier de achterrij van de vloot werd Jenne Woord maar net uitkomen kan. Jenne Woord smaken dus het genoegen om in heger beroep de zaak te winnen in Akkerum. Dat scheelde harden 14 strafpunten, daar kregen ze 3 puntjes van waarom. Maar Joert, vrees ik voor hun dat er toch een poedervol punten weer bij komt. We zullen eens even in die griepes zien via de eigen van uw collega Roelof Lausma. Pieter Meter, hij doet het on. Hij pakt de orentonnen die er de hele tijd wat in zijn bij lag. Ik dacht, ze kunnen er goed uit hellen, maar nee. Pieter Meter doet het, hij draait hem er nou haast omheen. En hij zult dus die orenslag maken. En wat de tactiek daarachter is, we zeggen al hier dat wat zijn deze tactiek de eerste keer ook die en die kwam er wat minder uit. Dus waar weet Pieter Meter iets meer als een oor. Dus we zullen zien wat op deze slag vertuten doet. Nou, ik denk haast dat het eigenlijk wel een beetje dwong wordt. Want die hele klute die zit om dat ene tonsje te griemen. Ook al moet je dan misschien optisch wat meer meter zielen. Je ziet dan in elk geval wel vrij. Ja, dat is absoluut zo. De gate is ongeveer 150 meter breed. Dat is wel heel breed, Jerk. Ik snap het wel dat je aan de andere kant het met alle scootjes met er wel terug heen kennen. Maar ze komen toch net altijd tegelijk. Dus ja, als er wat lietser is, krijgt wat spannendere momenten. En is de keuze om die een of de oren te nemen ik wat lietser. Dus je nou haast alles dat het liefst om de bakboortonnen in de wol. Wil toch ik jouwere de stuurboortonnen neemt. Ja, dan wordt Gieperter. Ik die kant uit. Ja, hoe verder je achterin zit, hoe minder vrijwillige keuzes je maatje kennen. Ja, en dan heb je misschien ook minder te verliezen. Dus dan ken je misschien of je matten misschien zelfs wel wat wegen. Want je zult krijgt treffen dat je een keer wel de goede slag kiest. En dan ken je ook nog een sprong naar voren maatje vanzelf. Ja, en hoe die slag ik net heel vier terug te zetten. Hè? Dat is ook een heel verschil. Je gewoon even een 50, 100 meter die kant uit. Maar dan ben je op snelheid en ga je dan weer terug de win. Of ga je een hele lange slag die kant uit maatje. De nummers 1 en 2 van de wedstrijd bij Eerlehuizen. De Lemmers en het Jereveen. Daarachter komt in beeld het scootje van Grauw. Dat is de koprenner in het algemeen klassement. En daarachter zal het scootje van Ljouwertal zitten. Dat betekent dat Huzum een orenkoers had. Ja, die ben Troddewing gaan. Beziek je een orenslag. Meer de midden van de mar op ziekje. In de hoop dat ze straks bij die bopperste tonnen daar toch wat winst mee meidje. Ja, wij kennen je wij moeilijk zien, maar het zou zomaar kennen dat de winnaars even wat meer midden op de mar zit. Hè? Ja, dit is. Ze zijn in ieder geval in een aanval. Johannes Meter. Ja, toch ook een ongename verrassing dit seizoen. Of verrassing, hij dacht het gewoon prima. Hij zit gewoon in de top 3, zielt vrij stabiel. Net steende een paar dagen dat er zelf wat grieperig weer wat minder. Knap doorheen een slijn.
Maar de man die het meest opvalt in dit SKS-kampioenschap ontnota in de 74ste editie is Albert Visser van het Lemster Scootje. Al 2 overwinningen achter zijn namen. En nou, ook al een heel skoft de koprenner hier. De enige skipper met 2 overwinningen achter zijn namen. Voor de rest hebben we alle dagen een orenwinner. Maar ja, als Grauw op dit plakje zielen blijft, is er net voor Harren net volle onderhand. Ja, zoals ze nou zielen, en dit zou de finishstand wezen, dan komt de Lemmer in het ziende punt van de Grauwsters in het kampioenschap. Ja, en dat maakt het alleen maar leuk natuurlijk. Huzum mij in de 4e Grauw. Wel een stuk leger. En hier alweer is de commissie douane met de wedstrijdton. Want het is nogal wisselend. Grauw een stuk heger in de maar. En in de 4e 2 scootjes die nog volle heger liggen. Namelijk de Lemmer en het Jereveen. En het wetter liep het redelijk vlak. Ja, dat wie bij de start meer wien dan nou is. Dan is te hopen dat hij net helemaal voortvalt. Want dat wie ik nog wat sprake van, zei Piet van der Moorn op de routebespreking. Maar want nou te gaan ze gong. En bij wij haast een uur onder het ziel. En dat is wichtig voor de wedstrijd. Ze kennen hem al finishen lid en mochten de omstandigheden zo wezen dat er geen eerlijke wedstrijd meer in zit. Dus waar we altijd een guldige wedstrijd joert. Maar ik denk dat deze man hier aan boord wel prima finishen, dat ze de finish erin gooien. Albert Visser met het Lemster Scootje. Hij rent wel uit, ja. Het gaat wordt heel tijd wat groter. En scherp onder wien. En dat is vooral lekker om in dat vaderwinserak net te volle. Hoe verder je voort bent, hoe minder je last van die turen van achtervolgers hebben. En daar is Grauw nog net helemaal vrij van. Het Jereveen revancheert de Mekkelenlibitie van Juster. Dat weer toch een wat mindere wedstrijd. Sietse Brouwer, hij hier zelf ook het smoor in. Vanwege dat laatste rak werd hij toch een paar scootjes valletten moest. Door een eigen foute inschatting. Ja, het jet ik bij de zielerij. Soms zit het mij, soms wat minder. Maar hier is hij weer prima erbij en houdt hij de druk op de top 3 van het klassement. Want laten we hopen dat het zo lang mogelijk spannend blijft. Veertien scootjes verspraat oer de Vleusen. Blijft een prachtig gezicht, die witte vakken en dat mooie donkere teug. Ja, dat is een voorschrift. Bij de IFK zeggen we nog wel eens hele witte turen. Maar hier batten ze een bruin tuig aan. Mooi, net als mij, mooi bruine fok. Dat weet ik net zeker. Dat zet ik weer even op zitje. Maar Bij de IFK's hebben we meerdere kleuren trommen. Dat kunnen helemaal wit wezen, helemaal bruin wezen. Ja, en hier is iedereen een witte fok en een bruin tuig. Een bruin grutzeil. Hier een interessante situatie, want hier krijgen we een moment dat Huzum weer
in de buurt komt in het kruisrak bij Grauw. En dat jouwt u dan een beetje een indicatie hoe groot het verschil tussen die beiden is. Want Huzum zou heel graag een keer voor Grauw del kruisen willen. Maar ik denk dat Grauw, ja, zeg het maar, het is moeilijk in te schatten. Ja, ze houden ze al wat aan, Huzum. Sturen ze hem erachter del of... Ik denk het wel. Ik denk dat ze erachter del. Ik net een heel soort over de horen. Verschil is liets. Maar het verschil is liets. Maar Grauw nog altijd correct voor Huzum. Dus het was zullen elkaar vanmiddag je nog wel eens vaker treffen. Dan hebben we het over de posities 3 en 4 op de wedstrijd hier op Ela Huizen. Ze kennen hem haast de hooi aan. Ja, en dan zal Grauw vanzelf direct meedraaien. Maar die wil heel graag de controle houden. En dan is de vraag dat ze nog correct de vrije wien pakken kennen. Huzum er terug. Of dat ze er zat dichtbij zitten. Ja, ze rennen er onder terug. Dat houdt in ieder geval in dat ze net een smarrige wien van Grauw krijgen. Ze binden hem dan net voor, maar ze kunnen wel op dezelfde hichte trossie blijven. De Lemmer. Ja, van de tweede keer als eerste bij die bopperste ton, hè? Maar we hier toe efficiënt en dit is super efficiënt. Ziel net een meter te vallen, hè? Opstekkerke om de bopperste tonnen heen. Hij dwaart het gewoon, hij kent het gewoon, hij had er ruimte ervoor. Albert Visser weer als eerste om die bopperste tonnen. En dat is ook altijd mooi als je in de flow zit. En dat je skiprint, dan slag je al dat soort dingen. Dan heb je zo macht, dan lukt ik dat opzitterke. En ik in hier als een alles tjen zit, dan slag het dat krekt al je net. Dan heb je krekt net die motorgenagingen. En we zeggen nou dat echt Albert Visser in de flow zit. En iedere situatie onken. Je leidt al aan God. Jereveen had wat prijsjaam hadden, maar deze beiden nog volle meer. En nu komt de nieuwsgierige situatie, want nu is Huzum eronder terug. En dan loopt Grauw wel wat heger. Maar toch een werveling in die wien van de Huzumers. Boegt die wien wat om, naar achteren ta en hindert ik het Grauwste scootje. Dat ben al je krullen in de loft die je net zien kennen. Maar dat weten de skippers. En het liep het gewoon dat de Huzumers onder de Grauwsters uitzielen. En als zij nou heger en heger komen, dan kunnen ze gewoon straks voor hun trode wien gaan. En met Grauw zien meerdere erkennen in het Huzumers koetsje. En ja, binnen er nou een beetje onwend, maar hoe lang is dat lien? Dat Huzum gewoon het dwarp Grauw voorbij zielt. Ja, de turbo on bij Johannes Meter van Huzum. Ja, en Albert Visser die had er nou het zicht op, want die zit alweer als eerste in het roemerak. En zal mij genoegen zien wat hier gebeurt, want dit had wel consequenties voor het klassement. Er 12 scootjes tussen zitten. Dan zal Grauw er 4 punten bij krijgen en de Lemmer 0,9. Dan wordt het 10,7 om 11,9. Dan is Lemmer nou virtueel de gele truidrager. De gele truidrager, ja. Nou, nieuwsgierige ontwikkelingen hier op Ela Huizen. En jongen, wat rent dat scootje van Huzum hier als een spoor. Ik het Jereveen alweer in het rommerak. Maar mijn stip optreden op dit stuit. Johannes Meter met het Huzumer scootje. Ja, hier nog mooier in beeld. Ze binnen gewoon onder het Grauwste scootje waar zielt en pakken gelijk een, ja, ik wil een 2-3 skipslengtes. Bij deze lichte windkracht rent dat scootje dus blijkbaar makkelijker als het Grauwste scootje. En zullen we dan dadelijk aan het Tjerkstra weer in de mast zien om bij de raadbaan ontsleutelen of zullen ze het erbij litten? Want het had soms ook met de trimmerij te krijgen, hè? Ja, en het is ook even een mentaal tikje. Natuurlijk, vierde plakje
Ik heel mooi. Ja, dat is er net wend. Nou, hier krijgen we dadelijk natuurlijk echt weer wat scootjes die er maar op zikje. Het scootje van Ljouwert. Onderwijs naar die tonnen, maar dat komen van de orenkant aan. De nodige concurrenten, onder meer Akkerum, die dan die oren slagwegen. En dat we het nou Sasjogge Elke had die slag de orenkant om van Akkerum. Dat had net eens. Zo Nee. verkeerd West, hè? Nee, Dat maakt het elkaar net zo vol, denk ik. hij had een hele mooie slag daar gewoon. En dat skip won natuurlijk mooi dit lichte waar. Daar zit ik wel wat bekend om. Heel het rennen hier. Akkerum is in elk geval wat naar voren scoot, want ze wat zijn nou achter haar litten. Dus het gaat in elk geval een plakje opsmitten. Allereerst, daar komt wat zijn. En ook de hele mannen is een behoorlijk eind naar voren schaddelen. Strakjes nog de nummer 14. Nou echt al mooi weer naar die middenmotor. Nee, in dit stuk van de vloot zal nog wel het hier nog gebeuren. Een tussenstand. Nee, de derde keer dat we om de bopperste tonnen heen draait binnen. Op 1, de Lemmer. Met een gotje. Na het Jereveen op 2. 3, Huzum, 4, Grauw, 5, Ljouwert. 6 op dit stuit, Akkerum. En dan zullen we eens even zien hoe het uitkomt tussen de hele mannen en wat zijn. Want die zullen dadelijk met elkaar uitknokken matten waar het hier het mooiste uitkomt bij die tonnen. De hele mannen op koers. Kennen ze voor Akkerum Del of maar ze er achter Del? Ik denk dat Akkerum krek genoeg rond de oer had om er nog voor Del te kruisen. Ze lees ik op bakboord, dus daar heb ik alle rechten. Maar kennen ze helemaal naar voor wat zijn del. Dan had was een in dit rak toch wat lezen litten. Ja, het is te min wien voor het wat zijn een scootje. Want de hele mannen doekt in het gatje. De romte is er. Akkerum kroept naar een 6e plak. Had toch een lietsbietje de belening van de vrije route die ze keersen daaronder on in die gate. De hele mannen, ja, die leidt nou echt even stil. Die had skraapje om die tonnen te heljen. Dat kan echt nog wel eens een pikante situatie opleveren. Kennen ze de tonnen on op snelheid? Is de gonger uit? En zo wat zijn er oorheen rennen. Dat doen ze al, maar is het op tijd voor de hele mannen? Kunnen ze op hun eigen snelheid nog een opzetterke maatje? Liek het er wel op. Maar ja, dan ben je wel om de tonnen. Maar ja, is ik wat zijn, wel er meer heen. Ja, Ja, dat is het risico. de kiek maai de tonneruitje. Het skipt net. Maar ze komen er keurig omheen. We zijn dus toch nog correct op het zoande plak. Vlak daarachter nou de hele mannen. Die het sowieso dus al een plakje of 6 winst maken had. En daarachter dat orenskoetje uit Drachten van Jeroen Pietersma. Het Philips koetje en het Dragsterskoetje. En hier de voorrij van de vloot. Rechts in beeld. De L van het Lemsterskoetje. Nog altijd onder leiding. Roem voor het Jereveen op 2. En dan valt er een Gruttergot. En daar sjoggen we de strijd tussen Huzum en Grauw. Die kennen nou mekaar dwars zitten daar in die middenmoord. Want die kennen mekaar wat aandekken. Dat is nog een spultje, denk ik.
Nou ja, er is maar één die de oordekken kennen. Dat is de Grausters in dit geval. Die kennen wat achter Huzum varen gaan. En daar, die hele oren vloort ik. En die kan er dan ik weer van profiteren. Want het is hetzelfde een beetje wat het veen doet. Al is dat God wat grutter. En zullen we daar de turen nog aardig druk hebben. Maar ik denk toch dat het veen daar een beetje de wien uit de zaal neemt van de Lemmer. En het wetter liep het toch vlakker en vlakker te worden. Ik vreeg me af hoe lang we nog terugzielen. Voor de meiskrieuwers. Het scootje van de Jouwer vinden we waarom op positie 10. Daar zien we de Zuidwesthoeken en de Snitserpannen ook naar de tonen tot eraan Jenne Waard op een tredjende plak. Ja, dan ben je die 14 strafpunten ben je kwijt, maar dan ga je, als je hier een tredje noteren, dan ben je terug bij af. Ja, een regenwedstrijd. Ze kwamen nog een aardig handje vooruit. Nooit de eerste rak, maar zakje weer heel de la. En dan zit je direct gewoon wat roemte nog, ja, tussen Grauw en Huzum. Nee, Huzum rent je wel met deze windkracht. Oh, ja, dan wordt die docht hier wel goede zaken, want die kennen voor de Snitserpannendel. Dat scheelt in elk geval weer één plakje. Jennewoord, Tolve, de Snitserpannen, Tredje en Langwar docht haar best om daar tussen te steken. Hier kunnen we heel duidelijk zien dat de Wien hem deljoen had. Heeguut nog een krachtje 2. Sintje is er wel bij gekomen, Ja. dus de man kan even opdroegen. Gaan natuurlijk een schotje in de werk zetten. Kijk, dit weer voor zijn. Het was zo iedereen van een beetje opknappen. Sintje zou erbij komen. Nou, voorlopig komt dat aardig uit. Ja, en dan is het lang war wat hier gewoon de Snekerpan voorbij gaat. Jappie Visser kwam min uit bij die tonnen moest. Achter Jenne Waardel. De voel een god en daar koe Jaap Zwaga in doeken. Voor eerst. Mijn mannenmacht beziek je om de balling in die vak te horen, want die haast nedig heen deze rakken. Ja, de Wien het net zo'n zelfs doet. Dan beziek je het profiel er een beetje in te drukken, een beetje balling te krijgen door ik nog een vaarboom in de midden van het doek te drukken. Dat hij een beetje als een parachute hing het om ja, die balling erin te krijgen, wat meer druk erin te krijgen. Ik weet Jereveen vanzelfs. Zit je nog een beetje boerderij in tussen het Veen en de Lemmer? Ja, de verschillen maar die achterhoede ben wat groter worden. Dus ze hebben als je beide wat vrijere wien. Dus ja. Maar ja, als de wien hem del houdt, kan hij ook weer opkomen. En in de regel, als je het krijgt dat er op een marone van een front ligt, kan hij niet uit een hele oren hoeken komen. Hij zoekt dan nemen tot een 3 of jou. Dus De achtervolgers hier. Scootje van Huzum op een derde plak voorlopig. Zij ran onder Grauwwij en erbij wij. En Grauw is er nog altijd net weer naast. Op dit stuit in de virtuele tussenstand is het Lemsterscootje de nieuwe koprenner in het klassement en gaan ze dus de Grausters voorbij. Maar we zijn er nog net.
De grote verliezer van Joert ontnota. Uit de top 5 is het scootje van Jenne Woord. Leidt op een 12e plak. Heerenveen kroept weer een liets beetje naar voren. Huzum zit er prima bij. En de Lemmer doet natuurlijk topzaken. Ljouwert, vliegen hier opvallend goed dwaande. Mij maar liefst drie titels. Nou, toch een wat minder SKS seizoen. Maar Joert aardig erbij op een 4e stek voorlopig. De Rijnjassen ben alweer uit. Ze zitten alweer in de kwarte broeken op dek. Ja, dan krijg ik een beetje een aantekening in het kampioenschap. Alhoewel er nog 4 wedstrijden komen. Maar dan wint het Lemmer, Grauw, Huzum en Heerenveen. Die aardig dicht bij elkaar zitten. Waar Lemmer en Grauw dan wel weer naar een handje op Huzum en het Veen zitten. Maar God daarachter wordt een stik groter. Ja, hier vliegen hier op de slotdag op papier al het eerst 4 of 6 scootjes nog die theoretisch die titel pakken koen. Dan is daar nou al een stuk minder sprake van. En is het contrast tussen voor, midden en achterein groter geworden. De Lemmer had alweer zicht op een tonne en zal naar alle gedachten diezelfde route weer kiezen, want die pakt nog nota prima uit. De Fok gaat al oer, de Loerte eruit. Ze kunnen beginnen te onderheljen en het Veen gaat ek achter de Lemmer aan. Kies ervoor om in de buurt te blijven van de concurrentie en net bij ze wij te zielen. Het verschil is net groter man. Nee, ik zou je er zeggen wat lietser en dat zullen we straks even klokken. Maar als het zo starig gaat, heb ik meer tijd nodig om bij de tonnen te komen. Het zou nog wel eens hetzelfde wezen. Dan komen ze weer in een groot cruiserak. En gewoon wij leidt ek de finish in een cruiserak. In een wien op finishen. We hadden geen activiteit vernaam van de commissie over een mogelijke finish. Maar dat is ontverhoring, begreep ik elke. Ja, wij krijgen toch dat de finish er bij de bovenboei inlijn wordt. Dat zou betekenen dat de Lemmer en het Veen nou in hun laatste cruiserak zitten. Want het is nou ik het Veen wat bij de tonnen zit. En ja, ze krijgt weer het nog meer dan een minuut. En nou is het nog 40 seconden. Dus het Veen is wel in roem. Maar ja, is dat genoeg? Het Lemmer kan gewoon verdedigen. Want daarachter is een heel groot gat. Mooi de nummer 3. En dat is op het stuit Huzum en Jesje weer achterin. En je moet ik nog heel wel achter in snit zitten. En die had toch een hele minne slag maken hier. Huzum en Grauw. Huzum nog steeds aan de gunstige kant. Is Grauw dan ik tevreden met je 4e plakje? Nou ja, tevreden net denk ik, maar waar haalt ze de torens is er net uit Helly. En het zit er ik net in, want we zeggen gewoon dat Huzum beter wie Joert. Ja, bij de Grauwsters, het bekende tafereel. Raban stellen. Altijd maar de tram bezig.
Hier zorgen we dat het Vaarderwien inderdaad het Tammo Hoosterhof op het middendek zit. Dan beziek je het gewicht toch wat meer op het middenskip te krijgen. Om correct nog wat harder Vaarderwien te gaan. Het haast simultaan zullen bij beide tegelijk de loert eruit. Maar simultaan dan kom je tegelijk aan. En dat zal de Huzemers net gebeuren laten. En ik huis hem nou bij de onderste tonnen en get het laatste kruisrak in. En dan zullen we even naar de teach-in. En dat is haast een hele minuut dat zij achterlezen op de nummer 1. Dat god is ik heel groot worden. Maar dit binnen de koprenners. Lemmer en Rjochts het vinden. Nou, dan kunnen we toch constateren dat we toch een hele aardige zielerijsjongen hebben, Heelke. En dit kampioenschap treft het ook, want nog net een enkele wedstrijd hoefde afgelast te worden. Alle dagen is er te zielen. Ja, voor het algehele kampioenschap is het ook mooi dat je wat verschillende omstandigheden hebt. Want dan komen de beste mensen uiteindelijk vanzelf naar boven drieën, hè? Ja, we hebben de maximale wienhoorn. De minimale win. En Joert is ik begon het, nou ja, wat gemiddeld, maar hoe verder we opscouden, hoe trager de beelden worden. En voor u is het ook soms moeilijker om er wat moois van te maken, maar voor de skippers net minder spannend. Wils het lood van de walspieker. De heer Kiemel hier oor de vluizen davert. Want daar is natuurlijk commentaar. En daar voor de meesten die er wat minder verstand van hebben. Worden geïnformeerd op de wal hoe de wedstrijd verrint. Ja, ik net een gebroekelijk beeld. De Snekerpan op plak nummer 14. Dat zullen we net vaak. Hij liep er in het begin van de wedstrijd nog wel eens een keer lekker bij te zitten. Maar is toch ertussen bijrekken. Jappie Visser. Ja, en het nog leuker is dat ik de Zwan een onvalsie plaatst. Maar ik zei zo op zowel de Zuidwesthoeken eronder nog in. En ja, ik zei van ja jongen, dat zou het wel lang waren op het laatste plak. Maar dat zullen we even zien dat het oors gaat. Maar deze hier op een fine zo, Freek. Het Jereveen. Nog altijd op een tweede plak. Is Jedder door de wingang als de Lemmer. De Lemmer kan verdedigen. Albert Visser had alles in de macht. Als de winst sablieuwt, stevend hij gewoon op de hattrick gewoon. Want dat zou zijn tweede titel alweer in een kampioenschap. Nou, dan toch je toch een serieuze gooi. Nee, wat hij zo graag wil, zijn jongensdream. En hier zullen we de witte vlaggen met het blauwe blok. Dan weten we alle keer, daar leidt de finish dus erin. Daar zal hij nou dadelijk zo gauw mogelijk oorheen willen. Ken Jereveen nog wat uitfretten, dit laatste eindje? Nou ja, ze pleert ze wel een onvalsie. Want ze beginnen gewoon net mooi in de slag van de Lemmer. En bij Jetter gong. En twingen ik Detro Lemmer mooi te gaan. En Huzem, ja, dit liep het natuurlijk heel veel voort. Maar ja, die komt ik nog wel een beetje dichterbij. Zou er nog wat in zitten?
mooi. Dan moet de wien en de kracht ik even mooi helpen. Als de omstandigheden voor iedereen gelijk blijven, zal het net zo wezen. Maar we zeggen de vlagen op de startkort, of wat nou de finishkorter is, toch even wat meer wijn. Het Jereveen. Op die tweede positie. Ze sjoggen alleen maar in de vierde. Hier de finishlijn die het erin gooit wordt. Jereveen gaat er terug. Zit nog rom achter de lemmer. En de lemmer dus op rozen jere. Kotje is toch nog wel aardig groot, hè? Ja, dit is mooi verschil nog. In elk geval voor de lemmer. Ik denk Sietse en Simon wat oorzoer. Maar ik denk net dat Albert Visser hier zich nog verrassen laten wil. En hij zou gewoon, ik nou mooi draaien kan in dezelfde slag. Maar ik denk dat er hem gewoon al bezield had. Want daarachter zorgen we de oren tonnen van de gate al. En de finishlijn stelt hier helemaal boppen in met de oren tonnen van de gate. Hij krijgt hem zelf nog even heel gunstig. Zorg even, hij kan een hele lijn opsturen. Of je het trode win? Ja, nee. Nou, we zullen het even afwachten. Het is wel... Hij krijgt hem heel gunstig ik nog even. Het is geluk van de winnaar, hè? Het, Best het allereerst. Ja, Soms moet het zo wezen, lijkt het wel. maar hij Nou gaat het er al. gaat er toch door de wind en hij trok een hele lange draai te maken. Ging je wel wat trager, maar je komt ik volle verder in het veld steeds meer. Je maakt je komt al volle heger uit. Daar toch pakken je meters. Je wil in feite naar de lijn talutsen. En je zag ik mooi dat die fok dan ik haast net kilt. Die get gewoon van in een killen. Dat is dat hij klappert in de wind. En dat hij dan helemaal druk houdt. Zowel door de ene kant als de andere kant. En dan ga je haast met volle snelheid terug door de orenboeg. Daar het Jereveen. Op eerbiedige afstand. En Grauw beziekert het. ja, want wist dat er Akkerom, maar wist dat Huizen, waar is Huizenbedaar? Die maak je hier helemaal links met meer in beeld. Ja, ze maakt ik eens een paar scootjes roze of blauw of groen en geel maatje. Want Zit die? is het voor u al je wat makkelijker. Die had hem echt net ongunstig. Ja, die kan nou echt omheen. Maar hij liet Grauw los. Hij kiest zijn eigen koers. Ik denk dat Grauw hem losliet. Dat ken ik. Die leidt erachter. Nou ja, Ja, hij shot eens even, Albert Visser. Is het genoeg? Het lijkt er wel op. Jongen, ja. Klopt dit al een keer wel? Ons haast nooit op het podium en ook de derde keer op de eerste positie richting finish. Wat een seizoen voor Albert Visser is dit. En het Lemster scootje. Want waar maakt hem nou nog wat dwaaien, Joert op Ellehuizen? Ze draaien tegelijk. Het Lemster scootje en het Jereveen. Maar het verschil is echt duidelijk. Hier moet wel een wonder gebeuren, willen zij net die tweede dijtitel op regen af. Net op regen, maar de tweede dijtitel hier verdienen. Grauw daar en dan ben ik heel benieuwd hoe het Huizen daar dadelijk uitkomt, daar uit de Walwij. Dit scootje ademt rest uit. Controle. Alles in de macht. Zwart nog eens even een beetje stekken. Dat ken je hier. Alles en iedereen erbij hier op dit scootje. De bemanning in optima forma. Elsenien wit wat hij dwaam had. Zit standby op de positie. De man bij de fok kan het haast maar in hand wel aan. Net al te volle druk in het tuig. Beetje vieren, beetje on. Boatje mij die scoort. Nee, het klopt hier aan boord bij de lemmer. En Grauw. Je wordt toch een licht stukje mentaal, want er zijn dus meer scootjes die het zielen kennen en hij kan dus wel voorbij zield worden.
Het Heerenveen. In de achtervolging. En dan moeten we hier zo star gewoon uitkomen bij het scootje van Huzum. Ja, daar ben ze. Johannes Meter. Wat houdt die oer ten opzichte van Grauw? Die moet nog een eindtros zielen. Het lijkt erop dat Huzum de positie draaien toch redelijk nog in handen had. Maar in dit laatste eindje Het zal spannend worden, hè? kan dat nog wel spannend Het zal- worden. Ze komen natuurlijk wel uw bakboord aan. Die slag zullen ze allemaal willen. Wil ze verzorgen dat Lemmer inderdaad net een slag met hoe te maatje naar de windjengekke dingen doet. Want daar voor hun luidt de eerste finish stond. En die horen luidt denk ik nog wel wat leger. Dus dat komt altijd goed, zo'n je zegt. Een serene rijst straalt dit scootje uit. Ze snijden, ze gliezen terug. Het wetter als een ware mest door de boeter. Onbedriegen. Heel even in het begin moesten ze Heerenveen voorletten. Maar bij de eerste volgende kruisrak winnen ze er voorbij. En die voorsprong hadden ze net weer uit handen, jong. Hoe vier moet Albert Visser nog terugzielen? Het kan nooit een wereld zijn meer wezen. Ja, dat doet Albert Visser goeie, zou ze op Lemmers zeggen. Dat heb ik hun eigen taaltje. We kunnen wel zeggen dat er het heel goeie doet. Je hoeft absoluut geen zwet in de skun. Gewoon lekker zielen. Soeverein naar 1. En daar de posities van Huzum op 3 en Grauw op 4. Wat Aas nog wel eens mooi spannend uitpakken kan op die finish. Ja, daar had de Grauw weer patent op. Hè? Spannende finishes. Ja, het lijkt er toch wel. Huzum, nou ja, die zit in elk geval een stuk hoger. Dus Grauw maakt nog wel een aardig ophelling. En als Huzum de lijn bezielen kan, dan had ik wel wat gong. Oh, Ja, ze rennen eruit, ja? ze rennen eruit. En dan zal de finish tussen de Tonnemai, de gele pet, en dat reerde boeike dat er vlak onder de kont van de stad Korterlooid liggen. En dan kennen handen omheen bij de Lemsters. Wettersportvereniging De Vluizen die deze prachtige dag georganiseerd had. En onboord is het aftellen begonnen op het scootje van de Lemmer. Albert Visser dwaande mij een fantastisch kampioenschap. De laatste meterkus. De trommel kan inzet worden. De patroon zitten in het jachtgeweer. Kom maar op met die knal. Want die opstekker die draait nou ertussen terug. En daar is de hattrick compleet voor Albert Visser en het Lemster scootje. Een fantastische overwinning hier op de Vluizen bij Elehuizen. En zij binnen de nieuwe koprenner in het klassement. En dan de achtervolgers. Met het Heerenveen en toch Huzum. Heel dicht bij het Heerenveen. Ja, ja. Het is een powerscootje worden dat van Huzum. Die deed waar, hè? Ongelooflijk wat zij eruit weten te hellen. Want ja, de zaaiste nieuwe koprenners, maar ja, daar moeten nog wel even 2 uur de streek eerst voordat dat versteld is. Maar Ja. dat liep het haast net fout meer te kennen. Ik doe het nog.
Het Heerenveen onderwijs naar positie 2. Blijft dus in elk geval in die top 5 zitten. Nog wel op eerbiedige afstand, maar zij binnen er nog bij. Huzum, de nummer 3 van het klassement, docht ek goede zaken. En waar blijft Grauw? Daar is Grauw. Ja, die maakt er nog wel een klapje meidje, hè? Nou ja, en je gunt het els niet, maar het is toch altijd wel leuk om te zien dat scootjes die het oorst nooit zo goed dieren dan wat ik maar dat hij gewoon meer macht had dan de kampioen. We tochten van de week even, nou, daar gingen ze met de Grauwste, ze hebben alles weer onder praten en dan blijkt gewoon Sandoy, toch. Ja, dan is dat ik mogelijk. Ja. En dat maakt het toch wel verschrikkelijk leuk, dit scootje zien. We zullen de man op het dak van de kotter alweer staan met het jachtgeweer. Boom, daar zullen we de reekploem. En het Heerenveen definitief naar een tweede plak. Sietse Brouwer revanceert hem van Juster. En docht weer mooi mij voorin. En daar is Huzum. En daar is Grauw. Nou, dat gaat Grauw niet meer redden vandaag. Het gat is heel groot worden. Ken Huzum de lijn ont. Zat nou liek het wel. En oors hebben ze nog alle ruimte om een klapje te maken. Nee hè, keurig. Johannesmeter. Ja. Prima prestatie van deze bemanning. Johannesmeter, echt de nummer 3 van het klassement. Hier het treden oer de streek. Grauw maakt nog een keer Troddewien. En houdt in elk geval de skeer behind. Want ja, laten we wel wezen. Een vierde plakje is nog altijd prima. Ja, in principe nog niks aan de hand voor de Grauwsters. Zij haar ijs nooit een uitzitter naar onderen te, hè? Een hele min. Heel stabiel ben ze. Dat is echt de kracht van dit scootje. Bij alle waartypen, bij alle wetterkes. Nooit eigenlijk echt heel vier eronder uitzakje. Altijd in het linker richtje eindigen. En dan kom je gewoon altijd 4. Ja, en dan zullen we even het minste resultaat van hun. En dat is een 8e plakje. En van de Lemsters een 10e plakje. Daar Grauw de finish. En ja, dan kun je wel zeggen, het is hartstikke gelijk. Maar ja, Grauw had dat op de Veenhoop hellen. Ja, en daar is toch dan is het volle meer invloed met het startplak. En maar op ter hinne het 10e plakje voor de Lemmer. Dus, en dat wie niet op een wedstrijd. Dus ja, het verhaal erachter maakt het alles niet uit. Want de punten bleven punten. Maar het jouwt wel wat aan. Toch denk ik dat deze man hier achterop, Douwe Visser van Grauw, net heel ontevreden wezen zal. Oké, we zijn de koppositie misschien even kwijt, maar we zijn over de helft van het kampioenschap. En hij had nu al gemiddeld volle minder punten als Vliene hier. Want Vliene hier ziet alle scootjes op een kop en neer in de punten. En dat weer een heel ongewoon kampioenschap qua puntenaantal. Ja, toen moest de Douwe Visser van Grauw het in de tweede week nog helemaal ophellen. Want toen stonden er net zo mooi voor als nou. Ja, nee. Willem Zwaga van het Louterscootje. Die is onderwijs naar positie nummer 5. Leeuwen toen nota dag een vallende reeksdeel set. 2 keer 12e, 2 keer 10e. 6e plak weer het best op ter hen. En nou dus een 5 noteert. Dat betekent dat Ljouwert dwaande is om Staren gewoon wat meer naar voren te zielen. Ja, zij zielen natuurlijk graag op het grote wetter. Nou, die wedstrijden komen er aan. Staren, de Lemmer, de Snitser maar wat zijn. Dus Ljouwert liek het haar weer wat te herstellen. En waar weet, kennen die het voorin toch wat spannender meisje nog. Het voordek van het Ljouwerterscootje.
Het Sintje erbij. Omstandigheden binnen totaal oors als in het begin van de wedstrijd. Toen we het heel wierd, meer wien. En nu is het weer gewoon simmer in Friesland. Het wordt ik al een keer wat fleuriger van dit scootje, want zij zielen joert haar beste resultaat ontnota met een 5e plak op Eelahuizen. Daar wie het schot. Het is definitief. En daar komt Akkerman. Akkerum. Maakt nog een klap omheen, meidje. Je boppen. Je links in beeld mag zeggen het scootje van de hele man, hè? Maar Pieter Meter van Akkerum is onderwijs naar plak nummer 6. Ja, die hier in het begin van de week natuurlijk kregen ze uitslagen. Een 2e plak, een 3e plak, een 4e plak. Maar er kwamen 2 keer 14 punten doorheen. Waarvan je maar 1 keer 14 aanlopen maaien. En dat betekent dat hij kelderde in het klassement. Nou een redelijk uitslagje helpt. Maar voor de haardprijs is hij kansloos won. En dus, wat ze maar genoeg een helje uit zo volle mogelijk, kregen ze die uitslagen en een mooi protte willen. Nou, joh, het is een redelijke dij. En waar weet wat hij nog in petto had in die laatste weken. Nou, dan hang je in ieder geval omheen. 6e plak voor Akkermjere op Eelahuizen. En net al te 4 daarachter de hele mannen. Klaas Westerdik. Een grillige wedstrijd, had helemaal achteronlijn. En finish nou nog correct in het linkerrichtje op plak Zaan. Nou, hier komt een hele armada aan en die zullen er nog even om strijden, matten. Waar hier 8, 9, 10 en halve worden. Drachten leidt het heegst. Boppen de Jouwer, Boppen wordt zijn. Daaronder nog de Zuidwesthoeken. En daar komt de Sneker Panhoorn. Die leidt op bakboord. Die kan dus beginnen te twingen. En dan moeten alle orenscootjes ook reageren. Of ze moeten de balans kennen. Zuidwesthoeken wordt zijn. Hoe komt dat? Ja, wordt zijn draait wel, maar wel wat let. Dit is de finishlijn. Hier moet ze oorhinnen. En dan wordt dit nog dringen, want de finishline is net zo breed. Zuidwesthoeken. Drachten. En dan lijkt het er toch op dat Drachten hier plak nummer 8 helpt. Ja. En dan komt Snits der ondaverien. Snits gaat naar Johan wat zijn. Nee, zien. En dan zullen wij even bij uw collega op het wetter, Geertje de Vries. Ja, en die zit bij Albert Visser op het scootje, op het lemste scootje. Want Albert Visser ging vanzelfs Joert als eerste oer de finish en hij weer verschrikkelijk blij, Albert. Ja, zeker. Als je de Veen op wint is ik mooi, maar deze wedstrijd is op even beter. Dat je houdt wel iets meer voldoening. Dus ik ben hier in een goede stad. Dus ik heb gewoon goed uit de stad bij, heeg. En toen doe ik voor het spul langs draaien, wat er achter u ziet. Dus ja, dan komt ze als eerst bij de tonnen. Alleen nog Heerenveen zit er even tussen. Maar we hebben gelijk goed vergrijpt. En toen hier beneden de tonnen weer in. En dat ben je wel blauw, Heerenveen blauw wel tegen bij huis. Maar hij heel is niet in. Maar we ronden het echt uit. Maar
We moesten weer verdedigen. Dat hebben we goed gedaan. We zielden een op- en delbaan met een gate erin. Hoe weer dat voor jou als koprenner? Ja, ik vind een gate altijd mooi. Als je nou koprenner bent, dan wacht erom. Dat is wakker voluit. Maar ja, als je in gate kan je meer aanvallen. Maar ja, als je op inleest, dan hoef je niet meer aan te vallen, maar verdedigen. Ja, als je inleest, dan is een zo'n glas makkelijker zien te verdedigen. Maar een gate voor de hele wedstrijd, voor alle viertjes, vind ik op zich mooier. Maar het moet wel kennen, want als de winter volle weg in de weg gaat, dan is het haast niet mogelijk voor het comité. Dus, maar voor mij gaat het perfect. Daarna je klassementsleider. Ja, dat is dat zo? Oké, nou ja, dat... je moet met mij van genieten. Dus we moeten rustig blijven, we moeten terug in. En ja, dat... we moeten steeds mijn westje hebben staan. Maar dat moet gewoon rustig blijven. En u denk je ervan blijven. En dan, nou ja, we hopen dat heel lang komen. Maar ja, dat... Ik zei, ik weer eens van de week als jongen een off-day hebben, dan zit je weer in de dubbele cypers. Ja, dan donder je weer. Dus, maar ja, fijn, dit hebben we maar. Dit kunnen ze niet meer uitpakken. En misschien nog wel mooier, 3 van de 6 wedstrijden winnen. Ja, dat is, ik heb nooit, maar ik heb ook nog met 3 wedstrijden nooit gewonnen ook als in mijn loopbaan. Nou 3 en hier. Dus ik ga met 12 dat het gekker worden, maar dit moet ik het gekker worden. Dus, maar fijn, we nemen die jongen hier op. En dan moeten we weer gefocust op morgen weer. Hè? Lokwenske. Dankjewel. Ja, het moet niet gekker worden, maar het kan samen nog volle gekker worden. In elk geval scoort Jerne Wout haar meeste uitslag ontnota. Zij komen als 14e en laatste oer de finish. Dit is haar aanschreeuwer. Zij noteren dus 8 punten van haar meeste wedstrijd. Die notabene op Jenne Wout wie. Die tellen ze erbij. En zij nemen dus een beetje aanskeer van die top 5. Zij rijdt ze wat meer achterop. De grote winnaar van Joert, dat is vanzelfs het scootje van de Lemmer. Die pakken de koppositie oer van Grauw. Grauw vinden de Joert als 4e. Achter het Jereveen en achter Huzum. En met die scootjes hak ik de top neemt de top 5 van de zielerij hier op Eerlahuizen. Een mooie zielerij. Een commissie die het ondwarde om de op- en delbaan in het wetter te lezen hier op de Vluisen. En dat had een hele mooie wedstrijd op Smitten. Die vooral voor het Lemsterscootje dus heel lekker smaken. Geniet je nog even van dit beeld hier. De wien gaat starig gewoon eruit. De zinnen komt er wat bij. De zielerij die weer prachtig hier. En de wedstrijd die zit erop. Wij werken daar aan de volgende wedstrijd. En die zullen wij ze morgen op Starum, op de Iselmar, nog wieder wetter. En daar ben we dus heel benieuwd wat de scootjes daar zullen laten kennen. Alle scootjes gaan weer om, want de bemanningen die willen straks graag vlot naar de prijsuitreiking. De hele volgvloot die maakt straks nog naar Staremta. Dat is nog even een reisje. Dus wij verlitten jou hier vanuit de Vluisen. En hopen jou morgen weer te treffen dan vanuit Starem bij de Iselmar. Graag ont morgen.